Maar een slepak is volgens mij een sloerie. Maar hij naar de hele weg van Goor naar Haaksbergen moet zingen dat hij de pimmel verloren hebt. Dat is toch ook lang niet. Dat is niet goed. Hé. Hey. Niet goed. Johnny, dat is allemaal geprofileerd vanuit met een waardigheidscomplex. Zeg niet heel laat. De gekwispel. Ik heb de schoenen kaart over smokst, zie ik al weg. Zeg, hebben jullie ook smoksen? Nee. Dat is onbehouden lopen, bij die smokserig. Oh, ouwe lopen bent prachtig goed drukken. Dat bent in het Zaland... Poorten? Ja. Je hebt helemaal die lopen heel niet poorten, dat komt van de zenuw. Dan loopt ze heen en weer te heisten. Heisten, poorten? Poorten, dat komt denk ik van een poort heen. Dat is volgens mij een schuldwoord voor iemand die er al die deur... Jullie al die loopt fiepen. Wat dat? Maar fiepen is volgens mij gewoon Nederlands. Drummers fiept ook vaker, die loopt altijd zo... Die swingt helemaal. Je bent hun energie aan het kanaliseren. Ja. Maar ik bedoel, ouwe lopen, je kunt langzaam lopen, je kunt snel lopen, je kunt gebrekkig lopen. Hampelman, zeg hoe dat dan wel. Hampelman? Wat een hampelman is dat? Nee. Hampelen is ook zoals het monster van Frankenstein. Oh ja. Dat is ook niet goed. Die loopt ook heel raar. Net zo. Slephaken. Ja. Wat een slephaken. Ja, dat is, ja. Maar zo nu is ook iemand die... Over een beetje langs kanten op slep. Een oude slephaken. Maar een slephaken is volgens mij een sloerie. Ja, lichte kooi. Maar is dan ook niet iemand die altijd tegen de titel dat die appel op de tafelstor langskomt met de etten? Oh, een kniepkarrel. Iemand die bij die onderdoems over langs geeft om voor zo weinig mogelijk te scoren. Ja, mooi goedkoop met dat. Ik wil ook nog even vertellen over dat ik heb een tijd in Markelo woon. Waar? Ik kwam ook in Goor. Goor is hartstikke leuk. En ik kwam daar een keel tegen uit Goor en die zegt van toen ik 15 jaar was, gingen we altijd naar, op de fiets met een heel stel jongens naar het Danspaleis in Haaksbergen. En dan gingen we onderweg liedjes zingen. En dan zei ik ook, Hans, en wat voor liedjes zongen jullie dan onderweg? Ja, zei Hans. Wie bent er de jongs hoe goor? Wie bent er de jongs hoe goor? En wie hebt er de kul vol hoor? En wie hebt er de kul vol hoor? Ik zeg, en de hele weg van Goor naar Haaksbergen. Ja, de hele weg. Kun je die tekst herkennen of niet? Nee, goddank niet. Maar in Goor ben ze volgens mij van de carnaval, of niet? Hè? Kijk, nu ga je me weer een heel prekerie omhouden dat je tegen de carnaval bent. Nee, ik ben niet per se tegen, maar luur zo weer. Je bent er ook niet voor. Nee, mijn vader zegt al, die carnaval is voor kleine wichten en luur die niet meer terecht bent. En ik hoor best gek van carnaval. En, ja. Even ook een beetje mee. Je hoeft niet per se trots te weten dat je riepen bent. Nee, maar überhaupt, ik vind... Waardoor ging dat luur die hoort, toch? Nee, wie hebt er de kul vol hoor? Kul is pimmel. Ja, het apparaat. Het apparaat, ja. Maar hij dan de hele weg van Goor naar Haaksbergen moet zingen dat hij de pimmel verloren hebt. Dat is toch ook lang niet. Dat is niet goed. Hé. Hey. Niet goed. Wichter zegt ze bij jullie alleen maar tegen dientjes, of niet? Ja, niet tegen kinderen. Bij ons met Wichter rekkeltjes en dientjes. Rekkeltjes? Rekkel is een reu. Ja. Ik grap tussen een allure van het verschil tussen een rekkel en een reu. En dan komt ze me toch aan het praktiseren, maar dat is gewoon hetzelfde. Je bent wel lilliger, die neemt iedereen in de maling, of niet? Nee. Ja, het is wel mooi. Als Luur niet weet of ze bij de kop of de kont hebben, kun je alle aan de bar stellen, al die vuur. Ja, je weet niet of je hem bij de kop of de kont hebt. Ja. Ja, dat is ook een mooie uitdrukking. Ja. Ik hou niet van hiërarchie. Nee. Ik weet nooit, spreek ik er wel goed uit, maar die puntjes op de eerste zijn lastig woord, maar... Hiërarchie, ja, prachtig. Ik zeg er nog geen u, ten genieën, ook niet ten al Luur. Ook niet in mij. Ik ben nu eenmaal bedonderd. Ik ben 62. Nou en... Beetje respect. Dat is toch heel gênant als je... Nee, maar Lu, als ik... Ik ben niet van een jongen. Maar als je in één keer 80 bent... Ja. Dan gaat ze in één keer vindt ze Lu schattig. En die meeste bent nooit schattig geweest. En als je in één keer zo oud bent... Is hetzelfde als dating vluchteling of allochtoon. Als je dat nu wel of niet mag zeggen... Dan zit je geen ene kloten. Nee. Dat hij daar heel erg gaat praten. Oh, als dat, ja. Ja? Godverdomme, nu we dan lange niet goed wiezen. Van passen niet terecht. Kunnen jullie die scène voorstellen van Koot en Bie? En dan komt... die Grudeboer. Wat gaan we vanavond doen in Buikie? Ja, lekker, Buikie. Lekker eten, meneer. Ja, kilo apies. Kilo apies. Aardappels. Velletje af van apies in groot snijmachine. Nou, dat doet u maar niet, meneer. Hoe okay. Vriendelijk u dit ook zonder twijfel... Kilootje apies. Maar scheelt u hen...
hen maar niet. Ben dus hier ook een heel mooi stukje door de Pieter van Vollenhoven. Daar hebben van die grote flaphoorn, zit achter een piano. En hij zingt een heel ranzig liedje over I Wanna Fuck You. I will fuck you at the backseat of my newest car. I will fuck you in a toilet of a well-distinguished bar. I wanna fuck you. Yes, I wanna fuck you. En hij heeft ze heel anders vertaald. En heb de lui, ik denk, Bina Holm, je oom, zijn tante, zei iedereen van, nou kijk maar, geen mens heeft de deur uit, want de lui kon toe als er Engels. Nee. Snap je? En nou iets van lul moet zetten, is natuurlijk... Het Koninkrijk. 100%. Ja. Ik ben helemaal niet van de monarchie. Nee? Flikker toch op. Maar zo, ik durf me, ik hou het niet van, dit heeft ook een beetje mijn carnaval en het uitdossen. Ja. En een vlag aan de muur hangen. Ja, dat is allemaal geprofileerd vanuit minderwaardigheidscomplex, zeg ik niet laat. De gekwispel. Iedereen met zo'n vlaggen loopt tot... Allemaal bangigheid. Ik ben ook wel een Brompoort. Ja, ik ben wel een nastekont. Ontzettend. Nu zijn jullie ook een nastekont. Ik ben heel positief. Ik rachel de pan van dak. Ja, is dat zo? Ja. Ik heb ook een enkel aan u die heel fier bent op een dialect en een wichte wel Nederlands opvoedt. En met mezelf in, maar dan ben je godverdomme niet gelopen met rachel net uitsterven. Zo weg. Godverdomme, ja, dat kan ik echt helder van. Ik ken een paar heel goed, maar daar kan we ze heel over op voeten. Ken je Martin te Dengen dan ook, uit Riesen of niet? Nee, ik heb iets van iemand uit Riesen, en Betty Gapt. Ik werk bij de feestfabriek 2 dagen in de week en dan ben ik allemaal gekke dingen bedenken. Ik creëer een vertalderie en zo. En hoe verdunzaam hier of ik een carnavalskraker had. Ik denk, ja, als ze mij zo over het blok zetten, dan schud ik de godverdomme hier in de broekspiepbuurt ook. Toen werd ik al de machtige dikke coniferen rookt. En toen kwam er zo in één keer een carnavalslied uit met alle clichés van die lied van Harmut Riesen. Dat is Uli Oele Oevelé, dat was Smerdy Oevelé. Kun je natuurlijk heel dubbelzinnig opvatten. Uli Oele Oele. Maar ik heb de Uli Oele Oevelé van hem maken. En dat over, dat was Venozem Uli, dat is het drankje wat de feestfabriek heeft ontwikkeld. Oh. En dat bestond 11 jaar en dan dachten ze nog een lithium. Oh ja. Toen werd ik gewoon wat rukwump, kunt u daar uit, hè? Niet bier schaafd. En dan kwam ook dat Uli Oele Oevelé. Ik denk, ja, dat is met die grappen. Want het is van Harmut Riesen, maar het is een hele andere melodie. Ja. En het is gewoon een term die iedereen weer kan gebruiken. Maar waarom zeg ik dat nou eigenlijk? Daar heb ik bij heel veel van die dingen die je vertelt van, ja. Waarom vertelde dat nou eigenlijk? Dat zegt Lu van, je hebt ADHD, maar dat heb ik geen niet. Ik heb gewoon een veerkrachtige geest die elkaar aan de was steunt. Allemaal positieve spanning. Geen stress, positieve spanning.